Yes. Lamp staat zo goed. Ben je er klaar voor? Ja. Top. Nou, dan gaan we beginnen in 3, 2, 1, actie. Wat gebeurt er bij noodweer? Bij noodweer gebeuren heel veel verschillende dingen. Zo kan het soms zelfs zo hard regenen dat je zelfs niet eens verder kunt kijken dan 50 meter. En tijdens die regenval kan het ook nog eens flink waaien. Windstoten van meer dan 100 km per uur. Ja, en zeker wanneer bomen in de zomer in het blad zitten, dan kunnen bomen gemakkelijk omwaaien. Dakpannen kunnen ook van huizen waaien. En als er echt zware buien vallen, dan zijn zelfs grote hagelstenen van 10 centimeter mogelijk. Nou, gelukkig gebeurt dat in Nederland bijna nooit. En de kans dat dat bij jou gebeurt, is nog heel veel kleiner. Ben je ooit achter een storm aangegaan? Al sinds ik me kan herinneren, bekijk ik onweersbuien in Nederland. En die fascinatie is steeds verder gegroeid. Toen ik een eerste eigen auto kreeg, ging ik er zelfs voor de auto in en honderden kilometers rijden. Uiteindelijk zelfs tot bijna de grens aan Zwitserland aan toe. Ik heb al flink wat onweersbuien gezien. In Nederland zelfs ook een aantal zwakke tornado's. Maar voor de echte tornado's ben ik al 3 keer naar de Verenigde Staten geweest. En ik heb daar al 27 tornado's gezien. De grootste daarvan was 800 meter breed en een tornado van de 4e categorie. Maar gelukkig zat die tornado in open veld, dus richtte die niet zoveel schade aan. En we zijn gestopt. Mooi, staat het erop? Yes, het staat er weer op. Kijk. Heb jij nou ook een vraag voor een van onze weermannen? Reageer dan onder deze video en wie weet behandelen we jouw vraag wel in de volgende video. En mis geen enkele video door je te abonneren via deze knop.